been a very emotional day, you know, make you cry. But it's an honor to be here. Vele honderden kinderen op de Ginkelse Heide. Fijn, jongens en meisjes, dat jullie er zijn. Welcome also to the veterans. Very moved. Very impressive. And I urge you never to forget. Oorlog maakt echt niks beter, want vrede, kijk, dat is belangrijk. Want nu, het gaat gewoon allemaal goed in Nederland. Ik vind het heel fijn dat we dit kunnen herdenken, zodat iedereen er kan denken dat vroeger er nog werd gevochten voor vrijheid. Vrijheid geven door elkaar, dat hebben we ooit bij 5 mei wel eens gezegd. Maar ook herdenken moet je doorgeven aan elkaar. Was thought the success of Market Garden could end the Second World War by December. The operation failed. During those days of battle, not only Allied soldiers, but also many civilians lost their lives. Tonight, here on the Airborne Square, we remember all those victims. It is a moving service. It brings back memories, and then you start to fill up with a little bit, but you have to accept that war has caused all this, and I'm lucky enough to enjoy the freedom what we fought for, isn't it? Om met zoveel Arnhemmers stil te staan bij de Slag om Arnhem. Daar zijn veel mensen gestorven voor onze vrijheid, en wij gedenken ze vandaag, eren ze. En staan ook weer stil bij wat wij moeten doen voor vrijheid. De frontlinie komt steeds dichterbij. Je kunt wel wijzen anderen, zij doen het niet goed, zij doen het niet goed. Maar je moet bij jezelf beginnen en dat het allerbelangrijkste is. Hoe meer we herdenken en hoe meer mensen daarbij aanwezig zijn en ook hoe meer kinderen daarbij zijn, hoe meer we dat verhaal nog kunnen voort laten leven. Ik vind dan ook wel goed dat wij kinderen dit horen en dat wij het dan misschien aan onze kinderen weer kunnen vertellen. En dat het zo dan wel gewoon altijd nog besproken wordt, dat het nooit meer mag herhalen. Voor ons is het ganz besonders die Freundschaft zu leben zwischen den verschiedenen Nationen. En wir als Deutsche sind sehr dankbaar dat we hier zijn dürfen. Haben auch in den letzten Tagen sind wir gesprungen mit den Niederländern, Franzosen, USA. En dat is wel wirklich een grote Freude. Ik vind het wel eigenlijk een beetje belangrijk dat ze hier dan bij zijn. Dat niemand boos op ons is. We zijn nu wel vrienden, dat is wel vervelend in oorlog. Your life depends on your friends. If the day will come, you depend on him to help save you. It's the same through the world. Don't fall out. Just stay friends.